kom eens naast mij zitten. Sabrina die is de exposant van deze maand in Café Eilders met die ontzettend mooie foto's en daarbij ook gedichten. De expositie werd geopend met een gedicht, dus dat was alleen al aan de aanleiding om Sabrina te vragen of ze hier een keer kwam voordragen. Je hebt op je site staat dat je fotografie, poëzie en de zee combineert. Wat is de combinatie en waarom de zee? Mijn fotografie en de gedichten en de verhalen zijn eigenlijk geïnspireerd door de zee. En ik denk zo'n 8 jaar geleden stond ik om een splitsing zeg maar, in mijn leven. Klinkt een beetje zwaar, maar ik zei mijn banen op en ik ben heel veel gaan surfen. En dat was ook het moment dat ik... surfen zee of de surfen op de web? Surfen op de golven. Okay. Dus in de zee met een surfboard. En toen ben ik ook meer gaan fotograferen weer. En ik vond het dus heel mooi om de naam van mijn fotografie eigenlijk toe te wijden aan de zee. Maar meer ook omdat de zee mij heel veel les heeft geleerd. Om te leren mee te gaan op de stroom in de plaats van dingen te forceren. En als ik dan denk aan het thema van vandaag, denk ik de zee heeft mij misschien ook wel geleerd mee te gaan op de zogenaamde toevalligheden van het leven. Ja, je sprak over dat je een switch hebt gemaakt, dat vond ik ook. Je bent gediplomeerd fysiotherapeute. En dan, dat heb je 8 jaar gedaan, geloof ik. En dan fotograaf en dichter, schrijver te worden. Wat maakte die stap dan? Dat je denkt van aan die lichamen kneden en nu ga ik aan de taal en de knoppen kneden. Het ligt iets genuanceerder. Ik werkte voorheen als kinderfysiotherapeut, fulltime. En ik werk nog steeds als kinderfysiotherapeut. Maar dan nu parttime. Wat maakt dat ik die switch gemaakt heb? Ik zie dat, laat ik zo zeggen, ik denk dat iedereen creativiteit in zich heeft. En misschien ben ik ook wel van mening dat die creativiteit bij iedereen er ook uit moet komen. Ik kan het misschien niet zo heel erg goed uitleggen. Ik had het allemaal voorbereid. En dan, maar dat ik gewoon die noodzaak voel om daar gewoon wat mee te doen. Om verhalen te schrijven, om gedichten te schrijven, om te fotograferen. Ja, waarom? Ja, omdat ik het gewoon wil doen. Ja, dat is voldoende denk ik. Je zegt ergens ook dat je geen moeilijke toestanden, geen gecompliceerde toestanden uit de weg gaat. En dat is denk ik bij fotografie en bij gedichten zo. Dan kun je daar iets over uitleggen. En hangt hier iets heel gecompliceerd of waar je denkt van dat heeft een verhaal? Eigenlijk toevallig wel. Ja, heel toevallig. Ik werk eigenlijk met persoonlijke thema's in de fotografie. Die denk ik ook wel universeel zijn. Een fotoserie die ik vorig jaar of 2 jaar geleden volgens mij heb gemaakt, die heet Missing Pieces. En dat gaat over de zoektocht naar delen van mezelf. Ik heb heel lang geen contact gehad met mijn vader. En het is een fotoserie van zelfportretten van mijzelf en associatieve beelden uit de natuur. En 1 beeld daarvan, die hangt, heel toevallig, misschien niet toevallig, daar. En dat is het middelste beeld, wat ook op de kaart staat. Dus op die manier probeer je dat te visualiseren met je fotografie? Ja, ik denk het wel. Ja. En dan de poëzie, ik denk dat ik soms foto's maak. Sommige foto's zijn echt beelden, maar sommige foto's zijn ook meer observaties van de dingen die mij opvallen, om zo maar te zeggen. Dus hoe het licht op een boomstam valt. En dat is misschien ook wel weer vergelijkbaar met poëzie. Dus hoe een foto
kan denk ik ook poëzie zijn. Ja, klinkt dat gek als ik dat zeg? Nee, Helemaal niet, helemaal niet. Het is allebei een medium wat, denk ik, iets aan elkaar toe kan voegen. Ja, precies. Ja, zo zie ik dat ook. Ja. Je hebt de crowdfunding, daar wil je misschien ook nog wat over vertellen. Niet dat allerlei mensen nu de portemonnee trekken, maar dat hoop je natuurlijk wel. Vertel er iets over. Ja, nou, naast de fotografie schrijf ik al zo'n 15 jaar korte humoristische verhalen en gedichten. En de verhalen zijn eigenlijk een soort opmerkelijke dingen die mij opvallen, met een humoristische toon. En de gedichten zijn gevoelige observaties over het leven. En ik wil een verhalenbundel maken en een gedichtenbundel die ik in een cassette bundel, om zo maar te zeggen, gecombineerd met mijn fotografie. Waarin alle creatieve dingen van mezelf, zeg maar, in terugkomen. Er ligt bij de uitgang op die bar, daar ligt een folder van deze crowdfundingen. Ja. Dus pak hem mee, kijk in je portemonnee. En dan gaan we nu luisteren naar Sabrina. Kijk, die meneer die zwaait al, die weet. Oh, hij ligt ernaast. Ja, meneer zwaait al. Ja, nee, dat is hem. Oké. Nou, dan weet je waar die ligt. We gaan nu luisteren naar Sabrina Vermeulen.